Sidergien van Drag Race Holland natuurlijk. All the way back from Antwerpen. En ja, gezellig hier. Ik ben de comedy queen van Drag Race. Dus voilà. Eerste reactie na de telefoon dat ik eindelijk door de castings was van Drag Race Holland. Kressen, heel luid kressen. Ik denk dat een van de beste telefoons uit mijn leven is tot hiertoe. Ja. De eerste die ik gebeld heb met het grote nieuws was mijn moeder en mijn vader natuurlijk. En dan alle vrienden en mijn drag mama star natuurlijk. Poppers? Nee. Het eerste item dat ik in mijn koffer heb gestoken is natuurlijk mijn make-up en mijn schoenen. Zeker weet ik nog de allereerste keer dat ik mijn make-up heb gedaan. Toen deed ik nog wenkbrauwen tekenen met een mascara, lieve mensen. En twee stippen rood met de vinger getekend gewoon boven het oog. Ja, weet ik nog. Heel goed. De echte make-up tip die ik kan meegeven aan iedereen is: maak uw lippen lekker rood. Dan komen uw mooie witte tanden beter uit. En ja, dan maakt uw mond ook lekker groot als je lacht. Zeker kan ik de allereerste keer op hakken nog herinneren. Dat was denk ik toen ik 5 jaar was. Er zijn nog heel mooie foto's van. Maar nog een klein detail. Ondertussen werd ik natuurlijk groter. De kleine Serge groot. En dan knipte ik van achter dus de schoenen kapot van mijn moeder om er toch nog altijd maar in te geraken. Dus ik loop al heel lang op hakken. De eerste keer op de runway, ik had best een heel ingewikkeld kostuum, dus dat was allemaal heel spannend of dat het wel überhaupt op het podium zou geraken. Maar ja, we hebben eerst een testrit mogen doen en dan voor echt. En dat voelde natuurlijk wel een heel pak beter daarna. Toen ik voor de eerste keer op de set kwam, trilde heel mijn lijf. Er ging van alles door, maar dan besefte wel echt het spel gaat nu beginnen. Bedankt voor het kijken, lieve vrienden van Cosmopolitan. En allemaal kijken naar Drag Race Holland. Yeehaw!